zei de hele tijd, dus dat betekent dat je eigenlijk wel een feestje wilde. Maar je bent altijd bang dat we je zouden vergeten. Nee. Maar natuurlijk vergeten. Je bent 50 jaar hier geweest. Ja. Ik heb vandaag het uitrekenen, als ik 50 jaar niet zou zijn, dan waarschijnlijk iemand als een luier en een rollator en een hoorapparaat en wat nog meer. Dus dat ga ik waarschijnlijk niet helemaal volhouden. Maar ik vind het echt een enorme waardering hoe iemand zoals jij 50 jaar zich kan blijven inzetten voor het ziekenhuis. En voor onze medewerkers en natuurlijk voor onze patiënten. Ooit was het een heel klein gebouw waar jij bent begonnen en dat je wat groter zien worden met alle ups en downs. Ik heb net begrepen, je hebt 11 directeuren gehad. Ja, in totaal waren ze mee. Ik heb ze allemaal opgeschreven. Dat is ongelooflijk. Ik vond het wel fijn dat je zei dat ik natuurlijk de leukste was. Ja. Hoor San Pedro de Verona. E gente com inspirando com a Dr. Beaver. Misa si bicha takitata di bicha. Anto mi tava trabalho na sua oficina como paciente. Anto sempre tá mexendo com o aparato, né? Que tinha, ele disse, "Por que não mexendo nisso? Me tá aí não leuk." Anto eu digo, "Por que tá no hospital?" Me disse, "Me que vira doctor." E dico, "Che vira doctor?" "No, non vira doctor." Da mal trovo. Questa è la mia. Boh. E ora che spesso andavano a buscarmi, anto eu tava um senhor a se limpieza pe. Anto ele disse, "Mi web que para atender telefone durante comita como secretária da vakantie." Anto me tava wakker met een arroz de baki, podia dizer que sentar ele, botar bisi handschoen, botar labanang, poner de água para o quarto esterilizar, aparato que tá usar. Assim é ela começar, depois de começar, tem seur no hospital, de seur no hospital, ante teve bono magta kasar, bono magta you, passou para ibo mesa afslank, passou para dan que vem bocore, mas ali é só né? Que vem assim é trajetória a começar. Anto kami podemos langhari e promesa lari com uma raia, dá 80 florin per luna. A video. ...50 jaar in het ziekenhuis, dat komt bijna nooit voor. Dat is ook de reden waarom we hier in het MOB een afscheidsfeest voor de pensionering van Brigida hebben georganiseerd. Normaal doen we dat op de afdeling, maar omdat het zo speciaal is, hebben we heel veel mensen hier uitgenodigd om dit moment te vieren. De afgelopen 50 jaar heeft zij zich enorm ingezet voor onze patiënten, de ziekenhuizen, de collega's en echt een onwisbare indruk achtergelaten. Ik ben echt enorm trots op haar, dat ik nog een paar jaar met haar heb kunnen werken. En ik zal haar zeker missen en ik weet dat iedereen haar gaat missen. Maar ze komt zeker terug als vrijwilliger en nog lange tijd zal zij bij onze patiënten een mooie indruk achter gaan laten. Vandaag vieren we het en laten we met elkaar het leven überhaupt blijven vieren. 50 anos com minha trabalho, então uma satisfação muito grande para mim de poder doar turno mês para minha enferma e para nós trabalhadores também. Essa me ajuda de hora de tristeza, de hora de alegria. Essa para mim é uma boa motivação para turnos outros trabalhadores também. Para se quiser tomar 5 minutos para escutar gente se tem algo de bizarro assim. 50 anos, pensa 50 anos no hospital? Well, incrível.